Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers.
extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan gaan we naar Aruba, want de formateurs die vertrouwen op een goede afloop. Er wordt geformateerd in Aruba. Er zijn 2 formateurs, Mike Eban van de AVP en Gelien Kroes van Futuro. Er circuleren op Aruba al lijsten van ministers en functies en dergelijke. Maar, zeggen de formateurs, rustig aan, heb geduld. We zijn bezig met een proces. Vrijdag gaan ze naar de gouverneur. Dan moet er weer duidelijkheid worden. Dat de coalitie eraan zit te komen lijkt wel duidelijk. Maar er zijn nog altijd zaken die afgehandeld moeten worden. En de beelden die u ziet, die zijn van onze collega's van 24 Ora. En dan gaan we naar Bonaire, want de bibliotheek wordt daar tijdelijk gesloten. Maar er komt iets heel moois voor terug. Als u het op de beelden ziet, dan gaat de bibliotheek op Bonaire er dadelijk heel mooi uitzien. Er is nu vanaf 10 februari tot en met 5 maart geen mogelijkheid om gebruik te maken van de bibliotheekdiensten. Daarna worden de deuren weer geopend en wordt het echt een nieuwe, moderne bibliotheek die niet alleen boeken uitlevert, maar ook waar heel veel informatie te halen is. Dus de verhuizing is een tijdelijke sluiting, maar daarna komt er iets moois voor terug. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want de reis van Marco Rubio, de minister van Buitenlandse Zaken van Amerika, door Centraal-Amerika, is niet onopgemerkt voorbij gebleven. Tijdens een bezoek aan Panama werd er geprotesteerd, onder meer tegen de voornemen van president Trump om het Panama-kanaal terug te nemen. Maar hij heeft dinsdag fel uitgehaald naar de autoritaire linkse regimes, zoals hij dat noemt, in Cuba, Nicaragua en Venezuela. Hij beschuldigde hen ervan vijanden van de mensheid te zijn. Hij noemde ze neofascistisch en verantwoordelijk voor de regionale migratiecrisis. Amerika is niet de schuld, dat zijn deze 3 landen.
En hij noemt de 3 regimes in Nicaragua, Venezuela en Cuba vijanden van de mensen. En wat hem betreft zouden hun systemen moeten stoppen en zou het land over moeten gaan tot totale andere politieke systemen. Rubio, zelf afkomstig van Cubaanse immigranten, zei zijn woorden ook voor een deel in het Spaans om duidelijk aan te geven dat wat Amerika betreft er geen genade is voor dergelijke landen die wat hem betreft vijanden in de ogen van de mensheid zijn. Harde woorden. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.